Alright. We gaan verder, weet je, hebt er 2 hè? Groen zichzelf een molen doet te zien. Ik word niet res hè. Oh. We gaan verder waar we net gebleven waren. Dit hebben we nog niet gedaan. Wat hebben we niet gedaan? Ja, dit hè. Kijk hier. Dat moet ook niet, want ik moest zichzelf ook met dat ding. Tegen ons weg. Nee wow, ik was aan het healen. Weet je wat? Wat? Ik maak ze allemaal na. Ja. Oh. Dat werkt dus niet. Wat is hij? Ja, healen en denk deze ook nog mee. Wat is hij? Huh? Maar ik kan elkaar dus niet healen, tegelijk. Oké, weet je dat ook? Ik wil wel naad maken. Ja, is goed. Met Q hè? Wie kan dat ook weer op die zwaard zetten? Oh, ja. Wow, dat gaat hard aan. Wow, dat gaat hard. Groen maakt die na en ik doe die. En ik doe die. Er ligt een boog of iets. Wat ligt dat? Ja, een boog inderdaad. Kijk daarop dan. Geen niet. Ja, waar zijn de kraan? Oh, ik kan nog niet op klikken. Ik heb regen geleerd. Oh. Q en... Ik kan niet lezen, wat is dat? Q en R? Oh, kak. Hey, vet. Van de kant, van de kant. Anders komt het ook nog een stand staan. Oh, dit. Even, hoe is je dat? Q en R. Is het uit. Ja, ik ken het niet, ik weet niet wat voor icoontje dit is. Q en R. Nee, er staat een icoontje bij mij, maar ik weet niet wat voor icoontje dit is. Kan ik niet lezen. Ik denk dat er een wend-icoontje zoeken. Checkpoint, dat is altijd goed. Even afgedrukt. Laat die mensen nu maar huis, man. Ik dacht dat is alles in de fik. It's locket. Het is locket inderdaad. Wat beter super pally. Er langer een gel. Je true de malen begint maar. Wat fel man? Durken, durken. Wacka crack. Wacka crack. Wacka crack. Want als we wacka crack hebben, jong, dan is het slecht. Oh ja, ik ben doe het. Net. Ja, weet ik niet. Oh, ik was na en ik wil je elektriciteit maken. Kak, weggeven. Huh? Doe de elektriciteit, met de elektriciteit kan ze die... Ja, krom. Defeated! Dus we zien eigenlijk maar pratsers. Ja, ik kwam een beetje dat ik doe het ging. Je moet echt goed opletten of ze niet in het water best cellen. Wat beter super pally. Waarom zitten die op elkaar in te Ja, steken? dat vraag ik ook aan. De malen begint maar. Cool, ik ben doe het. Waarom is ze doe het? Ja, rest me af. Hé, waarom zit het op? Ja, dan de kroon. Oh, ik zit ook mee. Oh, dan ben ik wel doe het. Snel, rest mee.
doen, man? Zelfbonus small. Dat vond me best lastig ook. Dank je. Dat is inderdaad best wel lastig, hè? Nee, die combos en zo is kut. Ja. Je soprano niet Hey, meer dat is de waar. lang. Flatter not... From een voornskoker en onder de Wat is dat schik weer? wat hier stiert. Not the vamp. not Wie the wacht vamp. voor. Nee, de vampier. Op de left weer. Je soprano niet meer de... Crème à la crème. Oké, go ahead. ASF. Sprint. Oh. Dus doe de na maken, hè? Goed. Oh, kut. Het is steeds in de weg. Ja, ik zal altijd in de weg. Wacht. Misschien niet altijd. Oh, dit is niet zo'n sterk elektrisch. That'll do it, John. That'll do it. Oh, nu is het ontploft. Hambrad and Thor, ready front him? Is that my wife? Nee, volgens mij staat in Nederland. Men, they're there by Elkie. De- And a jetter, very scary. Ja. What the fuck? King of the Forest. Oh no. When? Create a ski achievement progress until. Stop gelijk zo. Oh, hey, dit gaan we doen. Oh, hier is hij niet weer. Oh, de kast die vijand, de kast ook healen. Ja. Oh, sorry. Waarom? Oh. Oh, nog meer. Oh, allemaal archers. Ah! Wat? Oh, die schiet alleen maar aan muur. Dan gaan we een beetje lag ofzo. Zo. Er zijn veel verschillende dingen die ze kunnen doen. Ja. Ja, een beetje... Oh, dit... Oh, kut! Stupidaas. De elektrische werken echt goed.
Oh, dan kan ze ook twee dingen samen doen. Wacht even, dat moet ik nog even proberen. Daar kan Loror Ormfarn. Ja. Jormungandr. Jormungandr. Doe dus A en S tegelijk. Of A en S en dan... Dat is een minus vals weten. Oh, ik wil A. Wat is het? Ik wil het einde val. Einde. Hachu! Kom. Oh, met de hele de bomen. I have to find another way around. Wil je boven gaan? Grappig als één in de verhoed speelt dat het dan... De stroom werkt heel goed, maar dan moest hij goed kijken dat de techniek... Wow! Ik ben doe het. Hé, wat is wat ik deed? Ik deed A, D, A. Oh nee, A. Oh ja. Welke knop is dat gedaan? A, E, A. En dan rechter moet... Ja, vet. Super handig goed. Maar de blokkeert zich ook zelf ermee. Ja. Nou, dat is wel doorheen schieten, toch? Ik denk dat het ook handig is als we die zo'n schil worden. Dat is A, E, A proberen. Oh kut, nu hield ze het niet ook. Ja, dan moet je Hier is een boek. Nullify. S-E. Space. Ik weet niet wat dat is. Oh. Het is ook alweer als ik in de witte flat. Ja. Leuk hè? Oh. Wist je dat dan? Geen idee. A, E, nog wat. Dat E, dat moeten we inderdaad niet gebruiken. Een schild hè? Ja. Kut. Ik ben ook gonna do it. Oh, dan doe het. Ik ook. Oh, dat is lastig man. Ja, best wel hè? Dat heb je nog niet eens moest gebruiken. Ja, er zijn zoveel verschillende dingen ook echt hè? Ik geloof ook heel lang. Ik gebruik gewoon de... Boah. What the fuck? Kijk zo snel doe het zo. Laten we dit pols even bevrezen. Ja. Oh, iedereen die erin loopt, bevreesd. Hé, doe het met elektriciteit nou.
Oh, we mollen elkaar, hé. Wacht. Oh, wacht. Nee. Boah. Yo. Hoppa. Het is best wel harde kiers, jong. Het zit er misschien een beetje... Ja. Zit er misschien... Oh, dat is een neune, Oh, pak ik dat ding, dan pak ik die heen. Oh. Wow. Oh. Spat. Die blokken echt zo, hè. Dat ik tegen hier, dan zit ze me gewoon weg te touwen, man. Zul je naar binnen gewoon? Kan dat? Oh, wat ga je dan nou? Oh, hier is er nog een, hè. Die staat daar. Ja. Fuck. Oh, ik dat. Ah, kut. Ik was ook weer zo'n armor maken, want ik heb nu een of andere rare armor aan. Weet ik niet. Dan moest snel genoeg mollen met de heals zichzelf over. Ah, wacht. Oh. Ah, kut. Dank. Zie je wat ik zeg? Denk jij hem geheeld? Wat is Nee, ik bevrees hem. Nee, de heals in hem. Nee. Oh. Ja, dat is kut. Oh. Nee, ding is... heel me gaaf dan. Rest me gaaf. Doe. Oh, kut. Weg toch. Nee, dat was niet goed. Yo. Dan is dat zo kijken als resten. Wow, wat is dat hier? Froststaff, heb je dat ook? Froststaff? Je kan ze ook wel zo'n ability op die wapen zetten. Oh, moest Dat is met shift, hè? ja, moest je bijvoorbeeld W en dan doe je dan shift en klikken. Maar dat is maar einde slaag. Oh. W en dan shift en klikken. Of A. Ah, ja. Zo. Maar dat is maar voor einde keer. Oh.
Die deze ook weer houden, hè? Shaft. Oh, maar eens met zo'n dinges. Oh. Nee. Oh. Wow. Wat is dat dan? Maar doe eens net zo'n dingen aan, hè? Zo'n armor, ja. Volgens mij, Oh, ik had iets... ik weet het. Ik weet het. E. D bijvoorbeeld, of Q, en dan E en dan op middelste Oh ja. muisknop. Maar doe eens net de R, en dan E en dan middelste... R, Ja, ja. Q, R, E. Q, R, E. Oh, yes! Dat ziet er vet uit. Ik weet niet of ze er wel een is, maar het ziet er wel vet uit. En de loopt zo langzamer door. Wow, ik deed mezelf pijn. Die ween kan jormen ganderbo. Cardambo. Is het toch? Ja, mijn gander. Giva ver. Hoebe we weg. Liep de kwil. Good luck! Oh yeah! Uh-oh. Hallo. Oh, Ja. Ga weg dan. what the fuck? Ja, we gaan die pakken, man. Oh, ik ben ook doe het, snel. Oh, Wie maakt er nog doe het? ja, weet ik wel niet. Oh, ik kan het gewoon doen. Dat ze dan een beetje anders staan. Oh, Hey. oh. Nou heb ze meer getötet. Oh. What the fuck? Ja. Oh, oh. Dank je. Doe met elektriciteit zo eraan. Oh. Nee. Zie je het? Ja, ik wel. Oh. Doe het weer aan. Oh. Misschien, als we iets te doen is, moet ze even zeggen, dan moeten we eigenlijk meteen rest van, anders als de ander ook doet gaat, dan is het af. Hoe het met het spel, is het dan. Ik weet niet wat voor verschillende... Kijk, die komt daar. Oh. Oh, what the fuck, ik ben al doe het. Weet ik het na, verkeerde nog. Doe het. Ik deed, wie deed ik het net aan? Wat, Hey. Ga ik alleen weg, ga ik dat bier mee. Oh, ik raak nou.
Maar dan was echt de first staan, anders scheidt het niet. Is dat? Ja, ik val hem. Als ze dat first is, dan kan ze die aanvallen. Als ze daaruit moet ze... Zo een beetje aan de kant lopen. Dan kan ze dan wel ontwijken. Ja? Allebei doe het? Oh, nee. Nee, echt niet. Tuur. Vet die. Ja, kut. Oh, wow. Ik ben door. Nee. Oh, dat heb ik niet gedaan. Hier, niet te veel staan, niet te veel. Oh. Oh. Dit is echt zo. Kut. Ah, jong. Doe het dan. Ja, maar... Sla ik te kotsen. Ah. Waarom raakt dat kutbier zo niet? Nee, er moet een bepaalde plaats staan. Oh nee. Oh. Het is spuugt hey. Je moest met de goede naar rechter moesten doen. Nou, Doe joh, het. kutbiers. Ja. Oh. Ja, hij is direct wel neer, joh. Oh, ik ben door het. Ja, hij is door het. Solid Snake. Pak aan! Aangepakt. Chapter 3. Wacht, dan maak ik dan een nieuwe aflevering.